I can relax in anywhere. Cymru hash. As you come out, come out of pain. Take you at the name. Conyoch. Conyoch. Agus she Eric la hakin in June. And down with it in ma. I had the kind rain could be equal rail on studies. Men horse, you know, if fall off on water. No. Hij was erg gelaan, Jew. Oh, he can eat in a share. Jen ten je maar. Makkeliers, hommers. Dan wel een makkeliers. Koos a hash. Heb je Inverness? In de nieuws, man, hebben we dat. Heb je een kamersleeuw. Is aan rukje. Zo. Agus Jane ten je maar parenten. Mahed agus nahed. Ze gillespik, makkeliers. Gillespik kunnen zich gauws er voor laten. Agus mijn bijer, ze Anna, niet gedouwen. Anna en kleidig. Camera hoor in tenimshin. We had, we pleien ik een restart. Ja, en dat hij stadig denk man koers weer. Kan niet vaardig in de stadig denk. Vat pleenigen. En kleder gebruikt er is. Agus die lesbige va nahed. Gillespik. Agus Jane ten je maar vaher. Ja, de Wengersen. Ze is smattig geweest, ja. Goal should be of Jane Swanya geworden. We gaan ik het drieën. Ja, Herman is de chemis. Ja, hij is geen zwijn. Maar ik heb het wel uit nou. Maar Peter, zei onderstaan. Dat weet je, zijn die aan heimische winden. Agus Jane ten je maar mahed he. Maar Mahed Shennever. maar hinne werd ander harabet. En ander mag gaan. Agus Jane kinje geweest. Mag gaan. Agus a fachge se vrief na Shennefer in tenake. En mijn hinne toen mijn baas. En ach me nieuw liter. Agus wel kunjak of Jeshouse Soul of aan door de wash of bek. Jeshouse Soul, Jeshouse Arch of aan. Zo'n as a chamas leen of wash of JV na doen Jane of an ocean. Jeshouse Nou goed, het is mooi, je toewanig, ziekjes, dat was paars toen en toewanig. Zien we de Janus, wat klein van je, wat mij jij, peide. En dat was er kwaad, wie gaat de kies terug. En dat was pallepekachjes. En dat was jou dat ik was zeker, er maar aan perste zagen. Drantje pijn en opera vashin. Toehanagas agus Oh, rein. Dat me glei op, rein. Ga ik mis schaft daar aan mijn kerpel en dierk. Van mij. Op het kodje gestooi verder wel paars en varken beleden draden. En dat was zo'n sententie waar de stojaners. Waar hun dat is het te gaan beginnen. Ze pijper wie dat de Janus en mollen wat in de pijper in Portland, Maine. Het was wie dat de kerk van de huis, wie dat de zin harnie dat de zo'n heinigen, de houtjes wat down beginnen de goede. En goed gaat de fictieus go sentence base, gaat
le paatien go Portland meira. A mi stois toen mi en te stapel kan je een dag daar echt wachten. Ja, mi kopper kroeg, ja, zit 4 gonje kasten waan. Daar gevoelde opperkanisch. Haro krijg is gaan heen, waar kopper kan starten. En hier gaat zien en dat kan gaan heen. Dan mi aan vat ik eurig in zijn. En dan mi ga ik. Dat is een eurig, die April ergens. En mi kopper gaan en factory jommer. Ja, dat is het games. J-show se upper vown. Ja, dat kunnen zoals een gummi gaan in Canada, zo'n gerecht, zijn marketen. Draintje eerskach zijn bij. Draintje eerskach zijn bij. Oh, dan, van mijn keersig. Namelijk aan van mijn keersig. Als je sinds. Keersig me. Toen zijn sauer. Keersig me gummi. Keersig, wie met je keersig. Troskes, bronnachs, skatans. Weet je, een paar jaar je weet ook, keersig vat een tuinlijk. Blijven dat je een hele haveer. Dan ben ik market ja, en bedoel toch gericht. Toen je kasjanag, weet ook keersig. Blijven dat je een toen je een goedje schilderen. Dat niet dom is. J-show se eerskach of ashin. J-show se baartig in de vakken. Oh, no. Het is een molen. Er een me dat ze hullen injaus. Injag, haag, wat aan en hoe dat. Dat is een pekkenwacht. Ja. Oh, wie gaat mij is het terug gaat. Daar hoor je het. Hoe aan je hield op paard naar wonen. Keer, daar fiche te keer. Daarheen. Als ik wat morgen jaren zo'n vierkiersig een gootje gwatig. Zo'n haak, er moet een haker zitten en de gwatig haak in jeter. De haker zit weer in de Renessa, zei Marguerite Harbers, ze zei ik aan de haker het woorden wou. Jemmetje dan be called as go and you're trying to bat in a hat in your slips. Slips ach again as can turn. And so no what had caps and ach and clay got it as you shit for a government for that so in your engines is hoists on the bat in a hat it's a fay more. Agus catch and be a get a fine and baartig in de ashin. Ja, wat paard je kan, wat veel toch al watertje, zuur. En het weer het café, Nova Scotia. Ach, rosuur se be of animal. Rosuur se be of ma, at the end of the baartig. Daar veel je waar. Gedacht het paard in een apper nog, je moet toe, dat kiffers, en waar kiffer is zuur zijn je. Ergens haast, je moet toe winnen turen, zo'n winnen toch al paard. Hoe moet je paard aan meer vallen, zo moet je paard er ook al een corner mag kun. Als je Prenya prakker te water. En heel goed is een waterpeer van de media. Het water zwaar, paardje maar verrijkt. Toen we mooi aan 4 gargietje leeuwen. Agus, daar be een GS kakif. J yinagat, dat is een GS genoers. J va, hig shibistay. Vegan GS akavans na baartig. Men wanneer kom ik terug in het huis. En goed. En
een boekje zijn uitstet, ik uit een warfse bouwen. Kus een beetje Jezus aan zoals een factory zijn broodje. Een broodje was daar torstjas als een shell, als het kan goed kan zien kan broodje riest. Zo'n ja, zijn G-skellen. Ik hoorde een week veel mijn hoors gechanig. Maar een week, voordat het zo was, ween, of zo eerst gegaan, zo was gejuw. Kemmerien en gatje. Oh, had ik, let's have one. Agus kaatje rood dan kom al een oors. Het is een paard en van een goede gaat. En de ras, we hadden gehoord gaan het vlijken. Ja, we gaan een graanjer of 6, en dat zeggen goede maag. Worden je gaat kentje, en goede gaat meer dan sauwenjer. Goede gaat sauwenjer, we een pechelig rie. Ze hebben ook wat saaier, dus een de beste paarden. Dus goede gaat de zin maken. Hrummetje gaat de chagriana. En jong moeder en je zin en juw. Je kleef gaat je aan de zin, dat je veel kan je gaan pijn. En hij kleegelijk eerst keer hrummetje de chagriana gaan gaan. En je is een gava gaan. Agus Jay Hannig at Rishishin. Eerst gsailtje, no. Dried cod. Trosk er a haig. En Agus Bheith sé bhí se go gun de gaag se bh scol ar a bheith se bhág ach dé seo sa scol a bhain bheith sin oh, de skull. Táterósa. Ja, een skaltje. Een skaltje maun. Een punt gaat aan de naam van oma, zeg maar. We blijven daar blijven met jeden van missen. De skal. Zij kans naar kun je wel komen schalen. Niet vaarlijk. Het was 65. De skal er nou. Enrolled. Ja, we goed bewoond, je wou een hele waar. Dat was niet te maken voor jou. We gaan jou een beetje gaan doen. Dus we in jou voor grade 10 skiën staan. Ergens, goed ik paardje en jou, paardje grades, jongens gaan jou een week. Wat de kinderen, wat de ene kinderen, en dan je die in het school de hekkers. Is waar kopper gereden gaan. Jongens zich met paarden gebleven had, jongens zich met pleien als een bijelen. Jongens waar ons kan erbij maar. Agus sé nicht fearlan a bhín Sé. cósa bheith. Dat is Hamas. Kors nog een heen wende. Agus dé chan in a bhain sa scol. No perla. Rogáleg san bían sa Oh, gewoon zo goed gewoon, je brengt je gaat galig en hoor dat. En gaat galig gaat checkest. nach ro. We gaan al heel veel gaan naar brandje gaan dat de jongens hier te gewoon ter wat ook. De beste. En je goed bewoon je waar galig wagen. Ach cha rogáleg a checkis sa scol. Hallo. Ro fach an de jún sig sé fach go galeg sa Dat de scol. jongens. No óran no Dat de jongens. Pinnas. Ze perla waar. fat na húne. Jamie een na ceisten an san ecclis na checkis críos. Ja, en Paus we kimsen een kistje aan de galig, maar bij het smaak. Dat is een lynchen, jongens.
Ach, shepeerde was sinne. Dat ze willen juist misha. agus Jay Khanan about hol dunne bri nek en oma dan je ga Een goed bewoon je wat te brengen kali. Maar op ik toen je steun maar dat je toen je man goers naar poren peel wat er in zien gaat. Dus je hebt peel wat daar geen brengen gaat er. ro dunne sem bi men goers nach ro berle ach Va toen je nog gaan. Toen je nog gaan man goers naar peel wat waar kan je. chow Ja, sjön här. Jag tog rätt kara med det var en skal. Sjön en skalchen fatter förvärvs. Va Heilet det uppe i genom en horsne parchens. Det hållet vi ge mig hållet och jag rön jag gener. Goed jag gener. Därför jag att jag ska. Jag goed bewoon gener. Daar kon je ergens goed bewoon. Hier en is vriendelijk van het. Hier gaat er in een dunja zijn heel een goedmaatse skaal. Maar wat daar jitter is. Geen gaat de hele huis. Gopprig in haar je is een dunja zijn een goedmaatse skaal. Boden nog naar veel nog je weer. En zien maar hoe goed je små jo. Hon var en kärnfärste show var morgon där på våren och att där ekor kärnen jo en kärnfärste show. Jag var där inte så gaa. Det hackers han i kassen färste. Jag var där en för goed. Kone tjouwlichen of hem en goorstellen. Ja, en ze men goorstaken ja. We zien er gwattig. Ja, dus we zien een hoe. We zien er gwattig dat ben je ruim met zo. De penjerie er cool. Het was mijn eerste heeltje in zien. Dan is je, maar het jeetje richt het al aan school laten zien. Zijn Jew, hij gaat me naar geen Siena, zijn village weg als er zien. Kone tjouwlichen of hem. Jane Henneman of hem. Oh, maar. Kon je leer ze stoeltjes, peet en ik kon verder. Kon gaan. Ergens was geen van wat er is wattige de jazz show. Ga je shit ook aan heel gaan. Hij in zijn wen hij het nog zo Gabriel. Zijn Pope's Harbor daar. 4 gånger kast. Det 20 halvlek. Maar hij wil het dan jela had. Wat je små jo. Het var boen. Het Jesu haast bel. Het dosan. Het heel hek. Het Jesu bel. Agus var fjou in de hanig as een tjown doei. Nach ro waar je begin je ben een nege rij maar je fjou een kleine achter nach hij. En daar zijn er hier trouw. Daar verder. Hier toen je hanig hoor dat een water. Wat je hier trouw. Dat je een daarne koe. Een dreskoe. Dat is een dreskoe. Kon je achter. Ergens en ik had toen je kalven dat goed. Toen je maar. En ik jul. En hoe het kind je naar en ik. Ergens Koasa hanig. dan kan ik je hanig. En dan kan ik goed komen met weer. Met henner.
Toramit. En ik eerst een nauw maar 1850. Beter reizen en gewoon weer goed. Wat gezagrig, je hoe shit. En bijna gaan we weg, en bijna weg. Je ruikt wat je voor je goed gaat. Ja, ze gaan mij. Anytime you'd like to stop and take a break. No. No. We're on here. Version of Breen Becken me in Clonarster. Agus hoe schif go down a canna je han. Dan kan ik en ik had ergens wat doen je maar van ergens te doen ergens. Kan je niet jongen wat ik woonde, gaan je wat tjoen naar hoe het zit voor wat te voeden. Ergens net was een tres koeks waar uit de pekoog gezien. Agus va oren nach. Wat naar Nora niet jullie. Het was eigenlijk ergens een schoonjegen. Een schoonjegen is een was. Dat geloof ik, peulen in jouw hele tjegen, wat ergens. Je zou ze skillwakken in je. Skillwakken, snegen en schoon doe. Het was. Tegen 100 ton je klein halletje daar hier gehad. Ja, dat hier gaat nu als je dan ik vind dat kan komen dat er raad krijg je als een jekoos dat zou dat teus weer. Ze kan het niet vinden. Maar verder was er goed zo. Mag je eeuwen mag je eeuwen kan niet kunnen. Het was een daar dan is heen, het was negen denk ik. Dat is heel wat tjach weg, waar dat toen is een doel gemaakt is. Ach, wie gaat de China nog eens gaan uitkijken. Wie gaat het ook zo eens kan uitzien. Oh, hij toen een maar van zo'n leerling, dat kun je dat zeggen. En zeggen ze ook niet. Ja, de praat en Nederland kun je dat maar eten. Dat kun je maar gaan eten met een zit hier van je gasten. Toen je morgen volgend je gewoon de koetje. Ja, dus we had in de Kalian. Ja, dan gewoon is gewoon mee een skala dan gewoon mee underpa. Ik vaar dan naar Chicago han kun je gaan gaan. En ja dat aan de schreeuw witter en vaar dan ik mag je doen en een rot. En dan gaat je geen schreeuw weer. Jane horen in de version. Oh, en dan kun je dat zeggen bij de jongen. Oh, gaan er in me aan. Oren of active. Wel, en je sfeer en oren, hij sfeer niet er. Nee. Nu met je gewoon van gas, met mijn vertrouwen. Maar ik nog zijn niet varig, maar hij had de kwakkers en naam. Kooi, hij dus had graag eens een kastje, ik ga in het gauw. Zo gaan er in mij jou, kertje maar zo in mij jou. Ga nooit met je geboord van gas in oorlog trouw. En goed ook met zijn vast, maar een schijnbaar grammofoon te hebben, dat heb ik terug na toen. En dan heb ik het je gemaakt op een record, van graag naar Rogana, dat heb ik een draad dan. En maar dan ben ik aan draad, dat moet zijn vast staan. Ach, Rowan, en nou nachgezet en het orange. Oh, en nou, dan komen ze, en het orange ga patch van hoe het zijn leeuwdischen. Ja, het skriet is een leeuwdischen. Rowan, doe je zo'n be a gen of suicide? Geen gaar, hè.
var pøylig og kjenne gare. Hva var det ikke sin? Var pøkken då i en rakutjen, var røynd og kjenne gare. En par som lagt råd av vær. Par som har en merkels, har en kænjeks, har en maboks. Har en. Wel kun je eigenlijk weer naar Horentje? Anel, pøylig var kæj ditter. Guski kurst og sår. Begon paarden, die Jews, Jews plukte woest hier, dat bracht niet gepreken. Wat gaat dan? Oh, wat paarden, kom eens. Ja, bereid mijn hennen var, zijn is een oandagsaren. Ergens, Ranya oran mochje, en mochen, en gehoord oran atreb. Daar mocht ik kunsten ga je der gauw met een duimbrug. Wat de shit wordt soms, wat zijn toen benadekens. Wat je naar mij hebt. Ik ren je zijn oran, maar geen die kei aan neer, nou niet zo ver je neer. Ergens, waar mij. Han skrit hans ljore Kalmeoin, Malcolm Gillis shit. Hans ljore sin. Smelder. Ja, dan ja, oran ella der han ikke hier adventure man hoor zeggen. Wer dachte. Es weisene vroeger gemaakt hoe. Waar de schenen oor zijn. Waar een paar zijn heel vi gaat de kop in mijn koers. Vi gaat zwaar een schein in het samen of zo. Ergens han ik goed kunnen staan, ergens gaat je een mensje genek. Han ik arachisch, dan je oren. Goed dan het waar je als een unisch. Dan je zien oren te oren je pijlen, dan je oren te lonen roe, dan zien puur med henne. Jag har som en köke för gara. Jag har kärv i en raseris. Jag har tjus. En köke. Kommer wij dan? Jalla. Sommerroer gult de griesgarig, daar stikke doos, de onder grimlach hellootjes, toch goed rietje en fijn. Es na fijn zo, je in strijd het gemalakem, hij leek in lekker voort en weet je het zo dansen naam. Jan en Kurelsaat, je kom maar even aan ze vallen, door de rug een beetje duiperig, kasvaris ernan. Gewoon zit een goede kerstdagen. Ergens, ja. Maar, verder, je kan je roosting aan. Jongens, goed, maar, wie graag heeft een chihuahua. En wie is het, de hele samen, wie is het, en het, die dan, de tuingarage het was een sinds wie aan het hele zou rechtjes zo was woningen boeken en ja zeg het schrijfje paardje schurgie paardje zo was het bleef zo maar die is niet aan een bij Holland ze gaat dus jelen niet aan een praat gaat zo was woningen boeken en de garage het schrijft hier schrijfje te vinden in Marsen dat ja niet had kriga kan ons frutten så hon man näus. Alltså kan ju så var så där vi nu klarar sig den. Vet man jag mig att har också klarar sig det där. Och vad tur så koras den då kärran att det
Oei o ag trwa marachid, oei o ag trwa marachid. Oei o ag trwa marachid, gan gagat mi fawr gan groesid. So that in Gilroin you was me van Valak and dollar me can boys, a squawk for Machwick. Nor enemy was got to me at that can boarding Machtal and volley. You are the Machido, you are through a marach. You are through a marach, and I got me falcon roche. Gerieten was dat die zo niet zo graag en het veert de bouw en wou ik. Het veert me zo groot, het gespoord aan mijn nou, zo gauw kan rijden scorn. Wij kennen een hele dag. En je laat dat komen. Dan is het waar pijnlijk te gaan en je kan het schreeuwen. Het is heel lang een school riefst, jongens gaan heen schreeuw, ze leer ook bij waarschijnlijk. En van de haren ik, dan zien oren, schaf vind je de hoogste schuim dat goed was. Dus je maar wat, goed oren toch goed maken de hoogste nog. Dat je natuurlijk dat sloska een manuscript. Dat ver Collins houden zit, van pijlen je de haren ik. I don't tape recorder sound and all that, so I put into you. Fine. Is Cohen doing you right the orange? Don't what I make. Don't McDonald. But I'm a hen of it. It's, Jen orange in a rain in me yedig. hmm? And orange in a good doom bed in Yarella. Ah. Jen orange a version. Oh, and you listen, at the unity be put your shin, who me, I think it's arches, clay arch. And färdigt är det då i vilka brunnar ute i en maskin. Is för oren washtach vachke oren a kanjik film. Ja. Is oren maki kutchach. Ja, en maken. We zijn aan de keimbouw, de keimbouw is een klein doos, we houden het hier aan. Daar op in de baard, ook kutje en lang zijn, dus waar schijnt, waar paars in het toelachen, de grote geelers. Ook mee, die goedje en hij, het eerste, der wonen je raar, had ook kinderen natuurlijk voers gedaan. En het was alleen zo goed, ik erg gaan, waar kappervee gaan. Wat je ook bekend, het was voor gewoonheid. Het was pijlen in de haren, en dat waren kärran när han kan igen det kan vara. Så kan jag vara eko. Vi kände det här ett år vi kärsta och jag. Den Malcolm Gillis kom med in. Den jag pejlar han har jag nach mer gewoon med den jag han mäcker riv någonsin. Nå han kursias. Den jag den var. Så. Ro de shank ro luog så biach kan en taumat. Ro ni laling. Där fan får en sån vad jag agree va. Han har den inte med. Ro woogach de vashavog. Ro shinna dol has. Så var en woman. De woman achter. Vi gaat het kennen nu, die hij zegt.
Game got the war. I can't even know the war by now to course, I think. Kuskero uiteracht voor dit of dat, je course niet. Dat is wat te morgens. Grennig had al lang, dat war zegt maar, een tier. Ach, maar je dat je een oor zijn water dan een haar en je valt gewoon met z'n water hier. En goed, je staat er gewoon door je haar zo goed je kan hellen. Kan wie de wel woord? Kan wie de weer kijken waar? Ja, is zo mijn hoor zet op aard. Jenne gaat kleroor, jenne gaat zo als hij veeg naar grote roofvader. Dus men har bära såna näppor som maakt glas, så nodig. Skulle jag kunna när man var äta bolken där och kunde jag fiskat man går sig. Verder niet, nog bad niet. Hm? En jij verder niet? Finner nicht alles borren nicht. Sen jag då ich en borren nicht skulle vara gärna. Kavugo. As efter henne katanao Haro in de porren is wat gepast. Zo, je vindt niet, ja, dus. Zij begonnen, heb je gaat erop, is groeien van. Ach, je leest je haar en je gaat ooit bij dit. Jij naar haar en de weer kijken hoe. Ja, bij paardje waar aan een rooi gaan, je hebt geen wakmes. Een paardje is een leeuwig en aan zeggen. Ach, je gaat goed bewoond en haar en je gaal. Dan je rekenen gaat gaan roeien. In de roeien leeuwen. Goed bewoond, joh. Vaak is je op heen woord aan een tijd. Oh, gewoon niks. Wat mij gaat het aan roeien. Ro woord aan kapeen aan zijn tijd. Hallo, hoe kan je die? Ach, waar hoor ik? Ja, wie hoor ik? Toen je zit zo chans. Dan een goede toen je. Maar dan ga ik het aan en dan ga ik vissen gerast. Zo'n oor je gaat. Steen kalt is erbij erg gewoon. Dan gewoon. Hier en achter die heb zijn vangen in de weg. Waar die, terwijl die, waar hebben verder weave, waar los, zeg het, waar schiet doorheen. Zien we hadden een kleroer, hadden wat chaufferen wilden, dat er wat bekte bij een huimen en hakken eruit zei. Kroeien hond, dat is niet uitgepakt. Hij net touwen of zien, dat zie je niet. Er sint begonnen uit de bureau. Volken gaat een duurder. Er is haasje gaat Haasje gaat je op en oor was ik gang maar tegen de haren kan gaan. Van de haren kan je een ruuteren. Er is waarom toen je een paarsje. Zo je gaat mijn hoors. Hilke gaat een hoor. Vooral gaat de zien. Waar mijn konje was hilke gaat daar. Nou, want daar waar hoe perke van nu is de woord. Er is welke paarsjes dat je al gedee leert. Snapper niet, wie kutje kaal kein fertig ist. Bornen har ich nicht hinaus, weil gehaas lek kromak. Es gut doch tant som vi gered. Sen uit du kast om de haar, de gifferen, voor de gezin. Is herigi goed kan ik een år aan ella. Ik na fijn met karren, maar zeg me ris ik in verder uit al. Er bent terug maar. Dat is gefeind, ik ga na 3 jaar. Ja.
Dien sig sin gott der var hergat sin en bi sin en fallafs. Rak iguanax chur honamach sach písela ó bógus sa chur le bord. Agus bheith bog. That book, well, how do I, that gavoku had a dunst rie. Agus bhíag áran a dal, fat na húnne de bhíag a bhóg. Oh, be agreed, yeah. Ró áran san bí eile ach, ró gúil sibh a fachil díobh cránan. Cránan. Come on, man. No, a gúil sibh díobh a fachil tálaach. Tawag. No, dyr bheith chwawn óg ach, bhíag a sein áran beg. Yeah. Wel cynne ac y fed sin Jechan Oh, handel kind of met kinder sin. Vi kran aan de zeg kran aan de vigake. Vi gat de goed je nog bij de klein vach weet dat het in een kran aan de in go. Agus kur gaat hoor. Or aan kaal ik op de zijde ja voor hier was een paasje voor gaat op. Ro or wel cynne ac y fer na fachwan gyn yn y hor yn y fesin. Ro yn cwbeg ban o'r roedd cynt mar sy'n awn. Oh, en dat kun je met kinjo. Hij is een groot paasje wachten. Ach, dat pijlie zijn er skoedjet daar hadden misje mijn goers. Dat was mijn goers klee ook. Een paasje zijn er schreeuw. Nu een beag ad y sein dyr beag ad y blew yn Belgium. Big paasje. Paasje had big zo'n klein anje bij big at de zijn. Goed, je hoort een maar een big van big waarstaan dat big oekbrettig. En daar je gaat er. Zijn je het klein rietje en daar. Het is hoger gaat. Echt een town doe ik. Voor wat blauw de groei big at de zijn van de honing en daar je hem mis kon ja. En gewoon mee. Veel je kraan aan de kalp oren. De pleun, en dan is dan en je had een pleun aan. Je nog wat de kale oren pikken. En noem je gezegd. Reinship immer ag an jawn dwy, ag a sin ceist a bhacam. An beag ad a brin idjid an jawn dwy. Ro neich gynachga o cyrsana a gac ad an jawn dwy. Ro... Oh, bij neer vanaf pijl de neer en jam doe. Hallo, gewoon met je kan je zien, maar ik toen je het vatten van jou en je hand niet als een jam doe. Hij is op daar, maar hij heen en ik kan ook wel eens een church in. En dan ben je mijn koers in oorzien. Virginia ga ik hem Kim de Hoera mist in Cornish in Jersey man Ellen Jersey en een English Channel. Agus Jay Hoera ga je een corner. Gaat door met mij schrijven. En waar zo hij dus niet jouw ziel dat. Ach feisio fy gynsio, mae ein fewn na hochgrain. Dyr feisio awn sy'n eglwys o feisio yn eich sy'n agos fe Joe Murphy checus na noran. Feisio fy brin mae ein na hochgrain awn sy'n jawn dwy agos yn chalagyrach. Oh, waar. Jane eich gefeisio. Ga je goed eens moe in de haar en je pijn de haar en je ene een hoge grens en jabbergerg.
Ar ein marg, ar ein kakig, ar ein krech, ar ein gul, ar ein kanjig. Dus daar had je het kanjig. Eens meer goed maar de drie garlic, beelde komallers, Frankisch gul of garlic of trot. Kaartje goalish of sin. Oh, gewoon maar shit voor je leren, dat is leren dat je dat. En nou nou ze... En dat is een kool gewoon, ik kijk eraan. En nou ze gaalik erbij. Gierig maar sin. Dit is mijn zin. Beelde komallers. Garlic of Frankisch gul, of garlic of trot. Ro, doen je zijn biaan door de wasje bek, of aan mij en een neerken, agus een skiel. Va pöjlig. Va pur med henne var till mer. Va skrev i ta work jäga. Kunde mer gå så was kan mer tar om jag be. Men jag kan inte så hålla här, jag har inte för jag har rott inte till mig rätt. Jag hoja. Van an je pach ja, maar dat gewoon met je koin der pach ja. Ach wir rannen nou. Wir rannen ach. Maar je in rotan wat hagers. Ergens vind dat truie, maar dan is het zwak kan truie. Ik zoek als toe die het zwak kan truie, is gaan nooiers, en ja. Kwatzig jij. Ro de brien en de gaskig. Oh, van daar kan ik weer horen zien. Een paar seizoenen in de skiën, maar geen jaarste, maar kieuwen. So. Doe ik een beetje kijken, je hebt er graag aan zo. Dat en ons nou. Ach, koele bij ons de nerken en wij zijn bij Riaster, agus bij Ro, goalish of die Fionn McCoy. Dat kieuwen. Fionn McCoy, agus na fiantichen. Fiantichen weer was, geen het skiën, maar geen zin. Agus verrellen Buchanan. Buchanan, waar skiën krijgen maar geen tjouwers op Buchanan. Agus en je kun je dat maar zeggen wat voor je. Jamie en Pop en Sir. Ja, is bij Polio is gegeven. En je ken je waken, maar en je paars en je ken je een randen naken. Goed. Kemmer weer gaat de kort kreeg er een skielwaken. En nu het wij sjouwse de wij mischeke vanish kutjach. Agus had ook het ganse ach broken paper, agus stochen in banje. Rutten maar sin. Agus raad gachi hoed meer me haan. I don't in neemt zijn enkele. Dat gekreeg waar hoor je dat. Waar doen je maar kleer. Maar de strichtje wie zijn neer kan zo. Wel kun je ook round zijn beekhouse eruit. Rannen of je gaat. Een deel. Ja, het has ook sejouwruk aan de vuurlijk gaan. Och round zijn kun je meer. Kan maar weg. Meer als vuurlijk kan het hier gaan. 3 var fettan, daar var koppak, kjærken skobak, så som jarig. Agus kutjach húnata vi at de dolmen goerst eigen blenure. Gaan je zaken maar over de gen of sin far roshisha. Over at de man goers eigen blenure, eigen hemels eigen blenure.
En dat kun je me, heb ik uit de kale randen niet er. In de randen wat, dat is een jeun doertje wie gaat gaan gaal. Ook maar niet, uit je woorden bouwen. En dus, hoe was er een jaarspoel waar, en van noorden, wie gaat het toch gehoord wat uit. Ach waar raunach uitje golen, gallen, groei. Hanik meer zo nacht lem goen. Ach wel als je zin zie. Uit je gewoon groeien, rijden we hem gewoon in de. Hoe is je bad gelijk groeien, kunnen wij je alles doen. Hoe is de gelijk gelijk troos, maar je kan het doen. Dan doen dat we gewoon meer en groeien stremme pek. Ro round zijn bielen. Ja, dat kun je met kinderen round dat. Hij wil met je kaal round, die er een beetje ruim en huis. Je kan niet schouwen doen, verder gaat round en achter verder gaat hij zeggen. Dat kun je niet meer zeggen. Nou, uitje houden. Jij weet dat het Gianna weer een uitje was in. Wie gaat het je een pijl verrotten? Een paar keer. En het is een maar aan de grond rieven. Ach, die paar al toen je het vader, die had de priestje open. Geen to klessen, had ook kles, Demi kles rieven konarsta. En voor ik terug heeft dan, Zo'n langia naar de maatschappij, ik in de. Nou, ik had dan maar voor zich gaande voorraad. Jij was in. Voorraad. Jij was in. Gaf, dat was ik daar voorraad. Aha, ach. Een ietsje gaat jij wel. Ja, en jij voorraad, nou je morgen in Jew. En we gaan doorgraag gelijk. Gideonjes, voordat mijn hartje aan is. Dat ik ken het chill. Hopperig, dat is een jiggy chill. Ergens, dat ik ken een hartje, ja, een hartje gewoon. Dat is waar maar. In mijn huis, dan waarom ik van een match gaan. Ze had ook een beleid. Nou, de jaren al feest en trots naar hem in voorraad. Aan ze deur, ik kan wel in dan. Agree? I was just wondering, should we take a break for a minute, or could I ask you more questions, or would you like to take a break for a minute? I'm going to put the kettle on.
Shorty Angus MacDonald, and he went over to Inverness, spent 2 weeks there, and he was in at Joe's this morning. They had a bottle on the kitchen table, having a hell of a time, talking Gaelic, you know. And this R.D. was going to college at the time, and he was very popular. And his mother was one of the best cooks in the country. When they'd come to Inverness, they'd go to R.D.'s, and of course they'd take them in and they'd have a big feed. So R.D. walked in with three of his pals from the college. And Mrs. Smith, she found out that she had to go over to the store, so she went out to the kitchen. She says, Joe, nene me year, she is go down with the boys. Yes, yes, yes. Do I have to go down there? Yeah, you have to for R.D.'s sake, you know, she said. So he went down, fixed his hair and went down, took another little sip and sat in there, and they found out he was a miner, you know, and they had, two of them were engineering students, pre-engineering, and they plied him with questions, you see. And he was answering it every now and again. He'd pull the drapes, you know, and look out, see if Peggy was coming. He saw her coming. She was coming close to the house. He jumped up, went to the door. Hurry up, Peggy, I'm running out of English. It isn't here fast, I'm running out of English. Guess how's the Peggy? Stay on the street back up here, what? Oh, Jesus. They all kidded him for that. For you. Yeah. You got her. Yeah, that's good. Yep. There. You go. Wel, kerst de vaak om zie je dat niet meer een goalische wie we vaak al Bruce. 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 Sure. Sin vaak al haag gaan in Glendale, kan je. Bruce. And son. Moonshine. Haro vaak al sinakev. Hello, happy Carol. Aha. Rod dunjes een beetje Jan of een stoesje. Oh, wat pijnlijk. Ja, van de raceries. I got him. Nou, waar de potten toe wachten. Ja, dat je aan ze vaak wel wat cooler zit, je bush. Men gaan door bush, waar is het je wel keer, bush whisky. Dus, wat, aber ich sag, muss er fair. Det var italienare som amerikaners. Amerikaners år några. Det parallellen är sen tusen pengar där. Det parallellen är kursen sen halv. Det människan skin. Han gick skin har sett det gott. Hon var där voskan. Ja, frog. Agus fu gadachat skuratan kuran se vashat. Cheer fu. Een alcohol die dat machine. Hij had dan niet er. Voor service zien dat. Had je een gore horse als een voetjal. Dat is niet waar in. We zien een fortjuweekend en zo. Het is van het hout de reisjes. Dat een gonger de reizen aan ze zien hem echt. En dan zie ik weer uit hoogte, ponje. En zien. Dan achter dit is zo Maria. Hoe dan zien ronje, hoe dan pachte de geneig ik wil een. Ik wil geneig pera por de ein. Het is riga ron China.
Shinka. Maar Shin itere na wees in geen gaursaas. Nou, wat goed vind je het toch dan? Hij is voor een paar jaar, nu was een half zoals ga je. Je hoe dat gericht krijgen. Rot de peren gewoon in katrieën. Goed skiperen gewoon in katrieën. Die gaat kennig. En kennig kauwen ze winjaatje. Als goed gaat zien, greetje gaat zien aan, dus er was je aan mij als een geus. Wel goed, man, jij wil het vallen, om wat bij wat. Als had een open down, dan noemen we dat, had een open down. I put on the open downs, en Jeske had wel, well, I don't know, prijs, en er Jeske had een Jew. Goed gaat, als je het koetje was, man kon wel zwaar keertig niet van een waardje in de stoel was als. Hoe is het, your whole business. Look at this, voordat ze vrij zijn, 3 maanden. Gewoon doen je wasje. Wat dan niet binnen met je zit er. En dan zei ik, nee, maar goed is. Pijlen, joh, ga je nu de jede rot rijden. Nu de rot rijden. Je kunt je er wel. Je rot je naar huis. Ach, kon je waar dus in? Kon je wasje? Oh, man. 3 vies het play aan de boy. Rode die een bier, kutje. Oh, dat heb ik eens een gin en can. Even niks te bij. Jack oren some be yen of my yen shin. Fudge go, no. Go as you leave, bro. Oren some be my ye. Oh, gewoon. Ga je aan en je zat een gin dood ga je aan. En jelle had me zeggen, en jelle is een kaartje van je. Hij is schreeuwen uit, en aan de deur gaat ik. En bij versatje in Rachis. Dan wanneers, hoe ik vers zou gaan go, wanneer er ruimte, dan had ik zo als ik was, boetjouw, ik had ook op panisch. Hoe jats, als je het er al. Had ook gewoon nog een pijnje. Nou, als je niet gewoed op haar ook gewoon nog een pijnje. Kat weer een eigen kan gaan op een dansen. Riep groeien jeetje van, en iemand en een jongrie. Naar hen met je koos het behoren je van nou man. Zo je gaat me wel de pans in wapen en rond waantje. Gaan je verder zo gram zat hem gerapen. Goed ik me gevaarlijk gevaarlijk goed naar gaan. Van goed de middag goed, zeg je en je kan daagjes. Ach, niet van huis en ze niet in tot je schenagjes. Zijn je mee me goed te zien, je mee me gaartjes. Je mag een potje toe je mee naar moeie die alavan. Zijn jou een poei paar als een aardig man ever. Zijn dat dat? Is je wel achter me zijn? Ken me de jongens als je shin. Oh, gewoon met een film kagaal. Kaartje. Oh, hier is ik in het huis, mijn goers. Weet je schil, weet je toch. En dan woon waar Greece, dan je toch noem. Zo is gewoon te lief verder. Weil de raad was oren niet van goed. Dus hoe had terecht op die koetje aan een raar oren. Wie oren dacht ook. We wonen geen toe in de horen kwartse waard. Horen wapen, dat
Gana nicht erg allemaal. Een feit aan geschiedt waar. Waar helemaal. Kovashi. En dat kan je wel een keer tegen mij. Goed geloof ik een leerling en het leerling. Ergens waar. Ja, niet meer kaal hoor. Het was gewoon. En hier het was goed. Kerstelen vakum. Vashin en Greenbecken Fotchku. Kan biegen de Gianushin. Agus va aan een aardje kan va na soccer is de minister. In ui shin. Ook bij het toch hadden. Toch hadden mee. We voelen pijlen aan huis. En ik had schoenen. Dat kon het ook uit. Jullie zijn grak. En grak is een mooi en paardig te gaan. Breng je sigaretten in jou. En je scheen. En je ieder kalt sigaret. En als je dag hier school, er staat je sigaretten. Als je ook leest je sigaret. En als je toen je met verwoorden of dat de kou, hoe je een hek is de kou cheert. Er staat je geraakt. En ga je dat weer wel een sigaret. Een je zin. Hij gaat een sigaret voor een raadje. Ze spat er een krippel van je en je eet. Goed ik een geraakt. Hij gaat iemand één keer te gaan. Waar de venstje in pijlen, je een route waardje aan. Hij komt er zo'n chanelle, maar er zijn jullie zeggen het kieuwaas, dat je jakker akateri aan al ergens akal. Al ergens akal. Dat ik in town, dat ik maar pijlen die je kijkt had daar gedaan. Daar gaat het een gaar. Dat je naar zien gehoord. En toen je gaat was, zijn je boeren je heen. Uit de spat zijn. Rooshiesje voor de town in de nekwish. Als je 3 mijlen van je koers. Dus kone suckers te waan, aan zijn nekwish was. Oh, zie het zakkers dat kan je net maar zeggen, Mr. Alster nog geversen, zijn einde kan je waar. Mr. Alster moren vragen, doen je moren. Kom eens wat verder even goed, jacht. Oh, Rogale kijk. ja, ze garlic beperen, weet je, wie gaat in de sharm aan een garlic. Garlic, ik ben je moet gewoon garlic gemaakt. En ik ging je geleden wat geschreeuwd hij. Schreeuwd hij, idee hij, ik je. Oh, je gaat sharm aan een garlic, maar berichtje. Kovan Ryan. Hm? Kovan Ryan. Ja, wat rond je waan en je en je ik was en je zaken dit is een barretje golven. Niet ja, nu je de Inverness zeggen. Ach, Hunata. Ro suckers to be on about animal. Dat ja, dit kan wat kan je geen malule. Misschien Mr. Amster dan nog ga je een barretje in Inverness opschalen, ga je zijn nu de zin. Dan ik Mr. Amster wat geversen en dan goed. Wij zijn 40 years ago. Brat go. Ro neertens en biachke me je. Peilen je. Daar kan je zich veel. Die dat ook al niet meer hebben met het aanzien. Hij zei, de Sianen gooit eens naar het aanzien. Op de pijl en jouw jongen gewoon een geleerd het aanzien. Ach, wat kan je dan ga ik in je pijl daar gewoon. Ja, en ze zijn roties en
gastas yn dwyt, fa tewch mor eich fa o gael i'r ddewch eich. Fa'n ailet ble fa. Agus, ar o'r gwydi ffyrdiach o sgis y fan o tefod o wair yrst, na'n di drof doedd fi'ch fewn iawn iog cynnioch i gael. Choed i'r am ngwrs ac y dewr ac fe siarad o'n seti yn y gaf yr yn nŵar. Ac fa don ac y sy'n. Mae'n sy'n awst i'r wrth ffal y gwwan fas ac wrth ffal y gwwan fas ac hwyd by bwy fewn i'r rhaid daws i chyns. Agus ar wat o fad o yen y sitar os fad o yen y siaras eich hwyr o droch roedd yn ddiw ar yn don o'ch sy'n fa misys yn na mis fa sy'n haw ar o dwlach yn gynnydd diolch y sy'n ac yn yw'r ac fe son set fa fen yw'r yr wcht sydd gen o'r wrth yn gaf yr yn nwar Kitchen mawr ac yn war crwa iawn sain nach de jecht de go draait je die van downs. Wat zijn hem keer downs zijn ik. Je show er meen. Je kun ik dat is met het ouster in jou. Ha. Had hij er chance. Heb je ze kieten is. Had je dat zie de geure. Kom zien er thuis. Je gaat vallen na een fijn met het ouster maar dat de eerste on je leven. Feidan. Als je het waar kasta. Kemer i yw'n sy'n yn daws? Kemer i yw'n sy'n hwyl y dynion daws? Ja, recht o ganse. Recht o ganse. Herig, wel gleag, herig dynion a sy'n y gansus. Herig an yna, really, herig dwys y sy'n dynion, nian ogs, herig dynion really. Ro drochadjin awn yn bieg at y dawnseg na drochadjin? Ro drochad sy'n bi mewn? O, haro. Nu, ro nech sy'n bi ac o mi ein sagarst y rhain siawr sydd y miralt. Ro brin sy'n bi ac o mi ein rwtyn y rhain nech gan ac o mi ein fiawn ag ro power. Son rwtyn i ieanach. Dag erig sy'n rwt mar sy'n yw. Ja, vi får de bröjers. Ja, men kanske man bara ginjut en då i kjären. Sjönkare. Machide och en fader Archie. Den är med mig. Den är kriast i Jonas. Så. يعني غاش الدنيا شارع من ريابنا باتنا كوت مناتن سرقة بارك الكوت مناتن سرقة بارس خاخنا فاتوا دنيا رخاب Koa safai. يا سفارة شقنين Nu a gwyl sy'n frif ymrog sacrs da hanig as yn jawn dwych fer mach gilei. Alan mach gilei. Sé rhain yn toren ha banashek na bach gan y noch. Gwyl sy'n frif yn toren sy'n. أو هو Fel yn toren sy'n atyr. أنيل A mi cael yr sy'n na ffachlan. أنيق بقاعتي رشين لا جواب ما من شوت نقول شيء تندانو دنيا خان بيك باون دا هو koppereerde railroad dat kapelde dat Kosovo sa. Ergens wat hij vrolijk is. Van oren is klein daar. Ergens dat vi gaf håg har kinien som såna eller hur var på den bakan. Det kanske ergens här och som hen kunde gå så fakt med för att skjuta i så var kan det gå de wijn van Gokran, dat is een bal gaan wachten. Maar misschien moet je krijgen dat wat de 15 bal gaan. Kun je wijzen gaan aan. Ergens den tar han van en dag och slå.
sa Kennevid, he got that skachad if ever and Bernard the Hoiders the Mary to say at Saragora. Jag gav en kärra så släme för så det vi var så gården så oss. Han gör att gara, sen sen det lite av jakt och stråata. Ger det när hästar spåla spatta nog där och nog alltså. Hur jag sker struka det var. Gav kora kriga det några. Väl gisha trapp några så. Alltså att det höjt nu ja. Men mycket brunna sjönjer. Kreknisch. Was a Halifax. Geen gaan bijna go. Dan of zo bij Paul's ik. Waarom zit al voor de wrong point? Ik ben bijna. Toen je gewoon meldt dat ze gewoon een media. Die is aan neer maar je dat het je me vermoord is niet reëel. Is dat voor dat spatta? Hoe ja sinds ook aan de water zo je nog kregen de noora. En dan ben hier roetkaltig is. Dan met je zagie. Het is heel sinds met maar generen wij kennen. Had wat kachretje niet doen je neer zo gewoon ja. Ja grein zit. Ben je bagen. Dat ben ik. Ja, dik waarom sin a pile in a hall and a parish man horse cast. Agus have ik talaket steun je kast, steun je wogen. Dat heb ik talaket sin grain ben geen goedig. Maar het kennen gaat heen. Aha. Harosa grokans een beetje orange. Ja. Harosa mis. Ja, så a pile ju. Nu dat a pile ju ga en jarat dan kan ik toen rot moet je naar boven gaan. Als je toen je gekast is, was een doodje hoe een penja had. Als je meester al in de reinen toren nog hé. En je liet hem voor in. Shin had de krijg. Ik heb bijna check naar boven en dan. First gewoon naar boven. Bijna check naar boven en dan en mollig ben nou. Ik ben nou, ja. Wel fakkels en bier. En ik ben dat is een brogen met de roges roog. Ik kan gekkes kalje geitjes paard de gewoon naar boven. Check naar boven en dan. Benny check naar boven en Benny check naar boven en dan. Kermo ben nou. Ze roet gaven wel. Wel barach. Oh, en je dan hoor ja. Moran Tangri, Gijera, Passion Glava, Moran Tang. As I can today. She taught us to read, taught my sister and I. She taught us the alphabet. She taught us all the tables that we were supposed to learn at that time. Tables of weights and measures and lengths and all those tables. And I could read. The books were condensed during and after the First World War. And I could read the second book was the third and fourth. And I could read the fourth book as well as I could read the primer. And when I went to school, I took the second book with me to school. Going to school for the first day with the second book. Well, the teacher put me in grade 1, and I went in May, or the last week of April, and at the end of the year, she put me in a grade 2. Grade 2 was third and fourth. So we had, but our English, my English even today is not that good, because I left school at a young age, and but I'm very thankful that my parents taught me Gaelic first, without trying to teach me English and forgetting the Gaelic. Because I was talking to a fella today. He's from down outside of Sydney.
And he was growling about people who would talk Gaelic. And his parents spoke it fluently. I said I told him they made a big mistake, that they didn't teach him the Gaelic first, and he'd learn his English after he was out in the world or went to school. There are professors of English from all over eastern Nova Scotia who went to school without a word of English. I know, true. One of them was Alan McCachan's brother, Johnny, that died, that was killed in New York. That man was a professor of English in one of the big American universities. And he spoke Gaelic fluently when he was in college. So, what was it that your parents, why did they make a point of keeping the Gaelic in the family? Because they liked the Gaelic, and they liked the Scottish culture, and they knew it was part of it. We were lucky enough for that. So do you feel now that Gaelic is losing ground? Well, it has lost ground because of and blame it on the older people. Take, for instance, my case. I speak Gaelic fluently. My wife spoke good French. And we could have taught the family the basics of both languages. She'd be home with the children all day. She didn't work. And she could have them speaking French. They'd be as happy as anything to, when I came home, to try and explain things to me in Gaelic. And possibly the whole family would be bilingual. But they'd have the basics of Gaelic and French, and if they wanted to go further, they could. Because as a child, you learn so quickly. Now, the first remembrance I have of my mother is they'd be playing on the floor, and she'd be asking me to spell things like cat and dog. That's the first thing I remember about my mother. I was maybe 3 or 4. Well, she started this right away, you know. We spoke Gaelic and understood it. What about all the other houses, farms along the road? They practically all, at my time, all of them spoke Gaelic to their families. The next generation didn't. They went to the English. And how have you managed to maintain it, living in Halifax here for so oh, long? that's nothing. Once you learn it, you'll never forget it. You could go with, you speak English. Do you speak any other language? You could go to any French or Russia, learn Russian, and learn to be fluent in it, and not hear a word of English for years, and you'd never forget it. It's in your mind. Because you'd think, when you were in with the Russians, you'd think in English and translate into Russian. Very often, I think in Gaelic and I translate it into English. When I come into a house or a place, or when I meet somebody first, my first impressions are in Gaelic, good or bad. That's right. My first impression. You heard the old saying, Cape Brittoners have I say to myself in Gaelic, well, that's as true as it's spoken. You'll automatically, in subconscious mind, sums it up in Gaelic. You try to put it in words for somebody. And if you want to describe a person adequately, you do it in Gaelic and do it in your own mind. Now, languages. I'll tell you about as we're on this. I was in the hospital with cancer in '89. I had an emergency operation. The
tumor broke. And I came out of the intensive care the 8th day, and I was pretty woozy. I'd only be sensible for an hour, and maybe I'd be 2 hours raving and telling them how bad the room was and things were so wrong. But about the 10th day, I was coming along pretty good. My sister called from Boston. And the nurses, God bless them, they were wonderful. They got everything ready. They had the phone from me because one of my boys got me a phone right away, but they propped me up in bed so I could talk more comfortable. And when I spoke to my sister, she answered me in Gaelic, and we talked for about 10 minutes. You could have heard a pin drop. I was in a private room right next to the nurse's sitting room, and there was a mirror, a side bureau with the mirror, and right on the door like that. And you could see them come and listen. And you could hear a pin drop. Everybody stopped. And we were talking and kind of laughing about different things. I was describing some of the things that happened to me, and she'd laugh herself silly, you know. Anyway, after we hung up, this nurse came in, young lady, very nice nurse, capable nurse, and a real doll of a girl. And she said, Mr. Gillis, what language were you and your sister speaking? I told her. Well, how do you do that? She said. Well, I said, what language do you speak? Oh, I speak English. Well, I said, how do you do that? Oh, I know what I'm saying. I know when I talk, I know what I'm saying. And I can read it, I can write it, I know, and I really know what I'm saying when I'm talking. Well, I said, do you think that my sister and I were making noises for 10 minutes on the phone without knowing what we were saying? Oh, I never thought of it that way. Now, this is the attitude that so many people have towards a language they don't understand. Not Gaelic, but any language that they don't understand. That it's just gibberish. They don't understand that that language is possibly the most precious possession that those people have. And they enjoy speaking it. They really enjoy it, like I do the Gaelic. I'm delighted when I meet somebody who speaks Gaelic to me. It's just like a fresh drink of water. But this is the attitude that so many people have. And unfortunately, over the years, the Scottish allowed themselves to drop the Gaelic when they could still have it just as much as they had originally, and their children wouldn't be any worse off. They'd be better off. Because so many of them are trying to learn it. Now, the other night that we were down there at that church, you know, that Stacy McLean, she was over here night before last. And she wanted some songs, and she wanted me to read some of the songs for her, and she was here about 2 hours and a half. Well, I did all I could to help her. And that's all I could do for her. Now, any more questions, Mr. Murphy? One more, yeah. You're so good at answering, I gotta come up with another one. Well, did that satisfy you? Absolutely, yep. Are we gonna lose something in the culture with, you know, as it disappears? Well, not that much. They're still absolutely in the country districts, and you still have their culture was not very different from the other cultures, the Scottish culture. The songs are and the languages. But you take the Irish. They're
they're very much like the Scottish. You take Irish Gaelic, very much like the Scottish Gaelic. It just depends on the part of Ireland you come from. Some parts of Ireland, their Gaelic is very difficult, but other parts you can understand it well. It's the same as the Gaelic is spoken differently when you go down the North River. Okay, well, thank you very much. I think. And you should, I'd expect you to be carrying the old banner for the Irish yourself. And you do well to, he could help you Yes. to, how are you and how, Yeah. and a few words like that in Irish Gaelic. Because I was working down here in Sears. I had charge of the heating and heating maintenance in the boiler room. And a boiler inspector came in, and I took him around. He took him in the boilers, and I couldn't place where his accent was from. He sounded like a Manxman. And then we went through the building, testing the pressure vessel, checking the pressure vessel. And going to the carpenter shop, there was a McClellan from Southwest Marglee working there. And I spoke to him, Gaelic. We always used to have a little chat. And when he went by, he said to me, "Amisha ma kutach, I'm well also." And then he laughed. He said, "You know, that sounded so good," he said. "That's just almost like we say it, what you said." And he was from Ireland. He was from down, not too far from Dublin. And I could talk very well with him. He was the finest man you could meet. But he got such a kick out of hearing Gaelic. Sint the bheia. The chunnich agus me vistu sa bhalla uair san bí gus an dai. When we told us to think, can you work some be? No, she, Hamisha, Hami, Clay Hollis, when you stay, my dear, shit, fame some beagle. And she went a poilian, you saw, and then corners how. The garlics and the clechcommons. Agus an canan. Sé cow onas gaan. Han nam gan a ga liter urkadéir. A gan dúis. Gan dúis. And a clechcommon.